Dag studenten, vandaag gaan wij praten over bijvoeglijke naamwoorden als groot, klein, mooi, goed en misschien nog veel meer. Tot zo. Een ander woord voor bijvoeglijke naamwoorden, dit is een lang woord, is adjectieven. En wat is een bijvoeglijk naamwoord? Voegen betekent dingen samen doen. Bijvoorbeeld met cement kun je 2 stenen voegen, dat het goed past. Bijvoegen kun jij bijvoorbeeld in de e-mail doen. Jij kunt een foto bijvoegen. Dat doe je erbij. Bijvoeglijke naamwoorden zijn dus woorden die wij voegen aan andere woorden. En welke woorden zijn dat? Dat zijn zelfstandige naamwoorden. Nouns in het Engels, dus woorden die op zichzelf kunnen staan. Bijvoorbeeld het huis, de auto, de man of het strand. Wat is het huis? Het huis is mooi. Wat is de auto? De auto is klein. De man is lang en het strand is groot. En wat is de kat? De kat kan veel dingen zijn, maar ik zeg de kat is lief, de kat is klein, de kat is bruin met zwart. De fiets is groen, de fiets is snel, misschien is de fiets ook duur. Deze fiets niet, een fatbike is duur. De bus is groot en de bus is grijs. De schoenen zijn nieuw. De schoenen zijn blauw, rood en grijs. En de schoenen zijn niet zo mooi, maar dat denk ik. Het huis is roze. Het huis is ook groot. Het is groter dan mijn huis. En de jas is lekker warm voor in de winter. De jas is ook zwart en de jas is lang. Nog een paar dieren. We hebben een muis. We hebben een luiaard. We hebben een hond, een gorilla, een octopus en een tijger. Wat is welk dier? Welk dier is sterk? De gorilla is heel sterk. Welk dier is zwak? Welk dier is niet sterk? De muis is zwak. Welk dier is gevaarlijk? De tijger is heel gevaarlijk. De gorilla is ook gevaarlijk. Welk dier is een beetje vreemd? Niet heel normaal. De octopus is vreemd. De hond is gezellig. Hij is ook heel groot, maar het is leuk samen. De hond is gezellig. En welk dier is ook een beetje saai? Dat is de luiaard. De luiaard doet niet veel. De luiaard is een beetje saai. Ja, de gorilla is sterk, maar ik zeg niet de sterk gorilla. Als ik het bijvoeglijke naamwoord voor het zelfstandige naamwoord zet, krijg ik vaak een e achter het bijvoeglijk naamwoord. De sterke gorilla, de zwakke muis, de gevaarlijke tijger, de vreemde octopus, de gezellige hond en de saaie luiaard. Als jij de of het gebruikt, doe jij dit altijd. Het grote huis, het mooie boek, de gezellige hond, de gevaarlijke tijger. Kun jij nog andere dingen of dieren bedenken die met deze bijvoeglijke naamwoorden samengaan? Wat is nog meer sterk? De muur is sterk, bijvoorbeeld. Wat is nog meer zwak? Mijn neefje is zwak. Hij is 2 jaar oud, dus ik win. En wat is gevaarlijk? De docent nee. Vuur is gevaarlijk. Vuur kan gevaarlijk zijn. Het gevaarlijke vuur. En wat is vreemd? Deze hoed is vreemd. De vreemde hoed. Wat is gezellig? Een feestje is gezellig. Het gezellige feestje. En wat is saai? Het saaie feestje. Het feestje dat niet gezellig is saai. Het saaie feestje. Dus een bijvoeglijk naamwoord is een woord dat informatie geeft, dat iets zegt over het volgende woord, over het zelfstandige naamwoord van de zin.
het mooie huis, de kleine auto, een lange man en een groot strand. Oh, maar wat zien wij hier? Niet een grote strand, nee, een groot strand. Waarom gebruik ik soms geen e? Je zag, als het zelfstandige naamwoord voor het bijvoeglijke naamwoord stond, dan hadden wij geen e. Het huis is groot, niet het huis is grote, nee, het huis is groot. Het strand is groot, niet het strand is grote, nee, het strand is groot. De man is lang, een lange man, maar een groot strand. Waarom zeg ik niet een grote strand? De reden is de en het. Wij hebben woorden die gaan met de, dat is 70% van de woorden. En bijvoorbeeld alle nieuwe woorden over technologie, de computer, de auto, de koptelefoon, de telefoon. De het-woorden zijn 30%, maar altijd als jij je of tje gebruikt, meisje, computer, tje, telefoon, tje, dan gebruiken wij het. Als jij het niet weet, gebruik de, want dat is 70%. Nu even toetsen, zijn de woorden hier de woorden of het woorden? Laten we samen kijken. Auto, de auto. Het huis, het boek, de fiets, de trein, het vuur, de pen, het papier, het universum, het glas, het paspoort, de muziek, het ijs, de vakantie, de school, het vliegtuig, de tafel en de klas. Hoe kun jij dit weten? Luister veel Nederlands, lees veel Nederlands. Jij ziet 100 keer de auto, niet het auto. En dan blijft het hier. Herhalen, herhalen, herhalen. Dus luister bijvoorbeeld naar mijn podcast op Spotify voor niveau A2 of voor niveau B1. Luisteren is heel belangrijk. Jij moet net zoveel Nederlands horen als een baby tot hij 5 jaar oud is. Dan heeft hij al 5000 uur Nederlands gehoord. Jij bent nog een baby. Dus nu, de en het. We hebben eerst de woorden. De dure fiets, de grote auto, de dikke man. Altijd een e. We kunnen ook een dure fiets zeggen. De is heel specifiek, dat is die fiets. Maar een dure fiets, we hebben geen specifieke informatie. Een dure fiets, een grote auto en een dikke man. Nu gaan we naar de het-woorden. Het dure boek, het grote huis en de dikke borden. Dus nog steeds hetzelfde. Maar nu, als jij een gebruikt voor woorden die met het gaan, het boek, het huis, het bord, dan gebruiken wij geen e. Een duur boek, een groot huis en een dik bord. Je ziet, dit is de grammatica. Hoe ga jij dit onthouden, denk je? Herhalen, herhalen, herhalen. Veel luisteren. Heb ik gezegd dat ik een podcast heb? Nog even een oefening. Ik geef jou 1, 2, 3 seconden en dan geef ik jou de antwoorden. Dus pauzeer deze video misschien even als jij wilt proberen. Hier gaan we. Het lekkere ijsje. Een mooi glas. Een lange tafel. De oude telefoon. Het dikke boek. Een klein vuur en een gele bus. Kijk, wanneer krijgt het bijvoeglijk naamwoord geen e? Een mooi glas, een klein vuur. Glas is een het-woord, het glas. Vuur is een het-woord, het vuur. Dus als deze woorden
een krijgen voor het woord dan geen e. Dus we zeggen wel een lange tafel, want de tafel, maar niet een mooie glas, want het glas. Dat is het. Oké, ik hoop dat dit niet te moeilijk was. Is het moeilijk? Nog. Het is nog moeilijk. Dat betekent dat jij meer moet oefenen. Hoe oefen jij? Luisteren, luisteren, luisteren. Lezen, lezen, luisteren. Net iets meer luisteren dan lezen. Dat is de beste manier om Nederlands te leren. Veel succes en tot volgende week. Doei!